Oké, wat heb je vast? Een schminkbol. En? Een schminkborstel. Nee? Oh, dat wordt een ramp. Voor heel het mas. Hey! Het is ik. En we zitten in het mas. Ja, ik ben dus vandaag naar Antwerpen gekomen omdat deze hopeloze jongen een video wil maken met mij. Dus dacht ja, ik ga er ook wel van profiteren. En ook een video maken, zo heb ik ook nog een keer iets opgenomen. En wie mij dus vragen gesteld, de slimste Belg, nee, hoe slim is de Belg? En ik heb 7 op 10 gehaald, maar kapot slim. Ga zeker die video checken, die staat hieronder in de beschrijving. En zijn kanaal ook, dus subscribe. Bekijk zijn video's, like al zijn video's. Kom mij pizza brengen op het werk en we gaan er gewoon aan beginnen. Wacht. Je zegt aan je fans dat ze mijn video's moeten checken. Ja. Terwijl je dat zelf niet doet. Maar ja, als zij toen heb je meer views dan dat ik alleen had geweest, dus niet samen. Oké, en ik ga trouwens vragen stellen over meisjes. En nu hou er echt aan beginnen. Ik ga dus de White Girl quiz stellen. Ik heb dus zelf vragen opgesteld. We gaan er gewoon meteen in vliegen met één vraag. Hoe lang duurt een menstruatiecyclus? Nee, wacht. Ik weet het antwoord. Het is eigenlijk heel simpel. Menstruatiecyclus. Ja. De cyclus van menstruatie dus. No shit, Sherlock. Nee. Dat is hoe lang dat je een brood in de oven steekt. Maar het hangt van persoon tot persoon af, denk ik. Juist. Ah, dat klopt. Dat klopt al. Dat klopt al. Maar ja, zo de perfecte cyclus. Hoe lang duurt dat? 15 dagen. Meen je dat nu echt? Nee, 30 dagen. 35? 28 dagen duurt dat. Op de hoeveelste dag is de ijsprong? Van de menstruatiecyclus. Nee, van brood. 14e. Dat is wel juist, oké. Dus zo dan is het niet. Maar als je dat niet op school geleerd hebt, middelbaar. Dan, ja. Oké, en om echt al te beginnen met een moeilijke vraag, gaat die film hopelijk wel kennen. Noem 3 citaten uit de film Mean Girls. Ik heb die film nooit gezien. You can't sit with us! Meen je dat nu echt? Ah, wacht. Don't talk to me like that, bitch. Zoiets. En dan, you can fly with us, of sorry, you can fly with us, of sorry. You can't sit with us. You can't sit with us. Ja, maar heb die mooi fout, Ja, ik ging er 10 vragen, maar ik weet dat dat niet gaat lukken. Noem 5 make-up producten op. Ja. Lippenstift. Lipstick, ja. Mascara. Foundation. Wauw! Ik ben echt blij dat die foundation zegt dat geen bruinsel. Oogschaduw. Oogschaduw. En blush. Blush. Oké, ga maar door tot 10. Mama, help me. Een wenkbrauwverlenger. En beschrijf ik hoe dat eruit ziet? Wenkbrauwverlenger? Ik heb geen idee. Iets met wenkbrauwen, maar oké. Ah, een stift. Nee? Nee. Een stift? Een tandenstoker. Nee, wacht. Dat klopt niet. Eén tandenstoker. Ik heb er al 5. Stop. Zelfs mijn zus van 6 jaar kan meer opnoemen. Maar dat is niet erg, we gaan wel gewoon voor de Een tandenborstel. Nee. Stop het. Stop het voordat ik je van het mas gooi, echt waar. Dat blinkt hier, hè. Welk product gebruiken wij zodat dat hier blinkt? Blush. Foundation. Schmink. Dat was nu het laatste woord waar ik op hoopte dat je dat ging zeggen. Schmink. Ik weet het niet, echt waar. Sorry. Highlighter. Highlighter, ja. Ik zweer het, ik wou dat bijna zeggen. Een rekensommetje. Je gaat naar de Mac. Niet Wacht. de MacBook Store, de make-up winkel. Bestaat er een make-up winkel die Mac heet? Ja. Waarom geen Issy Paris of zo? Ja, Ga naar de Issy Paris. Oké, je koopt make-up van het merk Urban Decay. Dat is een beetje dezelfde prijs als Mac. Ja. Je koopt 2 oogschaduws en 2 lipsticks. Hoeveel betaal je? Ongeveer. 150? Nee. Nee, want ik heb 50 euro Urban Decay gekocht voor iemand. Ik zou dat nooit meer doen. En wat doe je allemaal mee voor 50 euro? Urban Decay oogschaduwpalet. Ah, een palet, oké. Maar één kleurtje. Ah, één kleurtje. 80. 80 euro voor 1 kleurtje? 50. Nee, ik bedoel samen. Dus twee oogschaduwkleurtjes en 2 lipsticks. 70 euro. Uw eerste antwoord was meer juist 80. Hoeveel Starbucksen zijn er in Gent? In Gent. In Gent. In Ja, Gent. in Gent. Soms moet ik het vertalen voor de Antwerpenaar. Ja. In Gent. 7. 2. Ik heb een paar spulletjes mee en ik ga hem vragen wat dat is. Dit. Wat is dat? Schminken. Schminkbal. Schminkbalkje. Knijpbal. Nee. Wat doe je daarmee? Voor wat gebruik je het? Zoiets.
Nee? Ik weet niet. Hoezo op je hand? Als je je verveelt, dan speelt je ermee. Ik weet dat echt niet. Je weet niet hoe dat noemt? Nee. Dat is een beauty blender. Een beauty blender? Ja, om te blenden. Wat is blenden? Mengen. Vermengen. Blender, hallo. Ah ja, blender. Ja. Wat is dat? Blush. Het is iets met oog, schaduw, Ja. langs beide kanten. Lipstick. Lipstick. Als je dat gebruikte, gebruik je daarna de beauty blender. Ah ja, foundation, highlight. Contour en highlight stick. Highlight stick, is dat toch? Highlight. Zo, highlight. Ah, dat is dingen. Op je lippen. Nee, in je neus. Nee. Deze dat is Stel je voor, moet je het een keer proberen? Nee, maar niet veel. Hey, je moet het niet proberen, nee. Wacht, je hebt hier een vlekje. Ja. Ah! Ja, ik heb het al geklapt. Blender. Concealer. Concealer. To conceal your puistjes. Zing een klein stukje uit de meest bekende White Girl song. Wacht, ik weet welke jij bedoelt. Wacht. Please, zeg dat je het kent. Ja, ik ken het, maar ik moet even die woorden. And a Barbie girl in a Barbie world. That's fantastic. Nee, dat is een Barbie. Dat is een White Girl song. Er is één dat nog meer wit is. And I need you, and I miss you, and now I wonder. Na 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 na. Tonight. Maar ik vond Barbie Girl toch wel een beetje beter. Nee, echt niet. Als we het dan toch hebben over White Girl liedjes, ga ik gewoon stukjes zeggen uit 3 heel bekende White Girl liedjes en je moet de zin afmaken. Sowieso, er zit sowieso Justin Bieber in, dat kan niet anders. Oké, zeg. Nee. Reaching for something in the distance, so close you can almost feel it. Na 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 na. Rebecca Black. Nee! Feel the Love. Pressure. Rain. on your skin. Ik ken het niet. Fuck you. Maak de zin af. What about us? What about everything we've been through? What about love? What about na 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 na? And what about me? Na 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 na. Ik ken de woorden niet. Oké, maar ja, je zit wel in de goede richting. Ik Maar ga zie gewoon zeggen dat hij het juist heeft. Het is niet zo schandelijk. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Na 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 na. Hit me, baby. One more time. Ja, ik wist het. De allereerste Disney prinses. De eerste Disney prinses. Eerste Disney prinses. Ja. Ik denk Assepoes. Nee. Sneeuwwitje. Ja! Wat wil het meisje echt in volgende situatie? Het meisje is de afwas aan het doen, de jongen komt en die vraagt, moet ik helpen? Het meisje zegt nee. Wat wil het meisje? Help mij. Ik ken een vrouwelijke woordenboek al van buiten. Ik weet exact wat meisjes in bepaalde Ja, situaties en wel, doen. in mijn situatie is het gewoon van, nee, je moet mij niet helpen, doe het gewoon alleen. Ja, dus ik ga een situatie beschrijven. Hij moet zeggen, stop op het moment dat het meisje jaloers wordt. Ja. Dus ik ga telkens een stapje verder. Oké. Dus, Stop. heb het juist. Noem 10 leugens die meisjes vaak vertellen, zo cliché leugens. Ik ben maagd. Ik heb een D-cup. Nee schat, ik ben niet jaloers. Ja, je mocht uitgaan met vrienden. Nee, laat me met rust. Ik kon niet van u horen. Past het jurkje mij? Ah nee, wacht, dat is een leugen van een jongen dan. Wacht. Nee, dat klopt. Dat is kapot gemeen. Maar ik weet dat dat zo is. Dan kan jullie echt niet stil gaan gewoon zeggen, ja. 6 is, ik heb geen ex gehad, of ik heb geen vriendjes gehad, of ik heb maar 1 vriendje gehad. Nee, ik vind je vriend niet knapper. Ja, het was groot. Moet ik mijn leugens vertellen? Ik vind het zo goed, ik ga ze ook vertellen. Voordat je begint, snappen jullie nu waarom ik geen ene relatie heb gehad? Ja, maar weet niks over meisjes. Weet niks over make-up. Nog een leugen. Ik ga nooit uit. Ik ben niet jaloers hoor. Ik ben blij voor u.
weet dat je betaalt. Maar nee, dat is niet erg dat je maar 3 uur te laat bent. Ik ga niks kopen vandaag. Deze week eet ik niks van fastfood. Ja, toch in McDonald's. Even, was iemand een verjaardag en ik kwam zo niet separeren. Ik dacht zo, ja, ik ga make-up kopen, want het is een meisje. Ik weet niet, ik draaide zo rond, letterlijk, ik draaide zo rond in een minuut en ik eindigde op Urban Decay Ballet. Het beste merk. Nummer 3. Nee, het is nummer 3, ja. Heb ik het goed gedaan? Ja. Ik ben nog steeds single, dus meisjes. En dan vroeg het meisje, waarom heb je dat gekocht? Ah ja, gewoon zodat je met je schminkbol daarin kunt zitten en dat een beetje op je voorhoofd kunt doen. Daarom is het single. Hier een verjaardag, hier een foundation. Foundation Urban Ik zou Decay. gewoon zeggen, dank je voor de foundation. Ik zou de palet pakken en hem dumpen. Moest je één dag een meisje zijn, wat zou je stiekem proberen? De make-up of de schoenen? Dat is ook een vraag van de kijker. Ah wel. Hakken of make-up? Wel hakken. Hakken? Want ik vond het altijd interessant en toen ik klein kind Ik was... wist het dat dat ging komen, dat ik zei, en toen ik ik- de hakken van mijn mama geprobeerd. Ja, toen ik klein kind was, zo'n 5 jaar of zo, heb ik gewoon de hakken met mijn moeder geprobeerd. Omdat ik wil echt weten hoe vrouwen op hakken van 15 centimeter lopen. Elke jongen heeft het al gedaan. Oké, als je een jongen bent, of ja, zelfs als meisje, en je hebt vroeger de hakken van je mama geprobeerd, zeker als jong, like dan zeker de video. Like. Oké, en dan heb ik nog één vraag. Hoeveel keer per jaar heeft een meisje haar maandstonden? 12. Yes! Echt, daar moest je die verkeerd hebben ging. Ik heb een zus. Ja. Sorry zus. Sorry Aida, sorry. Oké, dus ja, dat was. Weet niet veel over meisjes. Ja, je heeft veel vragen fout, maar ik vind dat je nog redelijk veel weet over meisjes. Je weet het voornamelijke. Je weet gewoon dat meisjes altijd tegenovergestelde zeggen van wat dat ze eigenlijk echt bedoelen. Ja. En als je dat weet, dan weet je genoeg. Dus meisjes, bij deze, je is single, je heeft maar 1 relatie gehad. Zijn links staan hieronder, zoek hem op. Zijn nummer staat hier ook onder, zijn adres ook. Instagram, Snapchat, alles staat hieronder. En zijn profiel op Tinder kun je ook altijd vinden. Ik zit echt op Tinder. Ja, jij zat zelf op Tinder. Zat. Ik ook zat. Voor een experiment. Wacht. En die video staat hieronder. Ik heb op Tinder gezeten, maar puur voor een video te maken. Als je die video nog niet gezien hebt, ga dan zeker checken. Die staat hier ook onder. Klaar. Supergoed Ik reclame. zat ook op Tinder. Ik zat ook op Tinder. Op Twitter. Tinder. Ik zat Zo'n ook- mengeling van Twitter en Tinder. Zo dat je niet de foto moet liken, maar als de tweet u aanstaat, ja, hup naar rechts. Dus dat is eigenlijk nog een goed idee. Dat is een goed idee, maar zo leren de mensen kennen om het inhoudelijk. What the fuck? Wauw. Twitter, we gaan dat uitvinden! Oh my god. We gaan gewoon een app Ik ben even uitgevonden. doodserieus. En ik ga even niet liegen, maar ik ga gewoon de lucht filmen, want die lucht is fucking mooi. Zie je dat? We zitten in het mast. Het is heel mooie lucht. Het is echt mooi, ik ga er een foto van nemen. Oké, dus dat was het dan. Ik heb nu mijn statief vast. En nee, dat gaan we gewoon echt niet doen. Ik ga gewoon afronden. Dat was het dan. Zijn links staan hieronder. Ga zeker zijn video checken. Ga zien dat ik niet zo dom ben. Je heeft een heel slechte opmerking gemaakt over West-Vlaming. Dus dat je West-Vlaming bent. Dat is niet waar. Ga zeker de video gaan disliken. Nee, dat is niet waar. Like de video. Like deze video. Like zijn video. Subscribe op mijn Like mijn video's. andere video's. Bak een taart. Breng het naar mijn werk. Ik heb nog iets mogen ook. Een KFC-emmer heb ik nog altijd niet gehad. Dus dat mag je ook ombrengen. Mijn baas wil dat we een chicken barbecue pizza krijgen. Dus dat mag je ook ombrengen. Donuts zijn ook nog altijd welkom. Weet dat ook heel graag. Ik heb gezien dat mijn baas vandaag picknickjes eet. Dus het is nog Sinterklaas. Kom het bereikt. Het is nu eigenlijk de dag na Sinterklaas. Maar ik ga die video sowieso binnen een jaar uploaden. Dus dan is het ook puur Sinterklaas. Oké, ja, maakt niet uit. Nee, dat er wel uit. Oké. Dankjewel. Volg mij zeker op Instagram. Volg hem zeker op Instagram. Volg mij op Twitter. Heeft ook Twitter. Ga maar gaan kijken. Ik heb hem fucking hard gedist. Niet alleen op mij, maar ook op M.A. Boneren. Mijn naam komt erin voor. En er zit waarschijnlijk ook een O in zijn naam. Abonneer op mijn kanaal. Klik op mijn kanaal. Hoe slim is de Belg? Wilt je zien hoe slim Bo is? Check video. Zij is heel dom. Ik ben echt slim. Ik had 7 op 10. Dankjewel om te kijken. Het was heel leuk. Ik heb veel bijgeleerd over nu make-up. nog de laatste vraag. Ja. Wat is mijn outro? Wat is mijn laatste zin altijd? Move, bitch. Get out the way. Totdat ik er weer zie met of zonder verstand. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.